U moet me helpen, dokter. En snel. Je moet je realiseren, Vincent, dat je echt niet zomaar even 1, 2, 3 kan veranderen. Dat is echt niet makkelijk. Doe wat u kan. Nu, Vincent, gaan we op zoek naar de bron van je problemen. Graaf in je herinneringen. Roep het gevoel op. Het gevoel van je woede. Ga op zoek naar het kwade. Ga op zoek naar de bron. Ik zie een fel licht. Ga naar het licht en zeg me als je er bent. Vincent, kom uit je slaap. 1, 2. Vincent. Hey. Rustig. Vincent, heb jij dit gedaan? Besef je wel wat je moeder hiermee aandoet? Oké, jongeman. Je hebt er zelf om gevraagd. Ik was het niet, het was Job! Stuk ongeregeld. Echt waar, ik was het niet, het was Job! Oh, ben dan Job! Ik wil die naam hier niet meer horen. Heb jij dit gedaan of niet? Die horen wil. Je moet voelen! Alsjeblieft, papa! Auw! Alsjeblieft! Alsjeblieft, hou me mee, joh! Vincent. Welkom in je onderbewustzijn. Wie ben jij? Je gastheer. Een vriend. Maar laten we het over jou hebben. Ik heb goede dingen over je gehoord. Wat bedoel je? Een paar voorbeelden. Die keer dat je brandstichtte vroeger. Weet je nog? Kijk. Hé, overigens knap van je dat je nooit gepakt bent. We slaan de pesterijen. En de caféroes is natuurlijk even over om juist hier aan te komen bij dit fijne moment. Ah, thanks Will. It's just what I needed, thanks. Vincent, what are you doing? Come on, I know you want me. Ik ben helemaal niet trots op die dingen. Daarom zoek ik ook hulp, daarom ben ik hier. Ach, Vince. Hé, hey. Niet zo bescheiden. Je bent juist goed bezig. Je laat gewoon zien wie nu feitelijk de baas is. En ik denk trouwens dat het tijd is voor een nieuwe fase in je leven. Wat voor nieuwe fase? Ja, je bent er klaar voor. Laten we maar eens even gaan kijken hoe je het laatste zond hebt. Geniet maar van de show. Vincent, ben jij dat? Mm.
Ben je al van gedachten veranderd? Ik denk niet dat we het kind moeten houden. Sorry? Ik geloof niet dat ik je goed verstaan heb. Wat zei? Ik vat het niet verkeerd op, maar ik ben niet klaar voor het moederschap. Of luiers op de bank zitten. Hou je bek! Jij denkt echt alleen maar aan jezelf, hè? De tijd is perfect voor een kind. Ben ik niet goed genoeg? Is dat het? Soms ben je de liefste man ter wereld, maar soms ben je de grootste. Ik wil bij je weg. Ik wist het. Ik wist het! Vuile hoer! Vuile hoer! Stel je niet zo aan. Godverdomme. Ze verdient niet beter. Ik ben gewoon verschrikkelijk. Verschrikkelijk? Jij bent mijn held. Onberekenbaar. Gewelddadig. Hé, hey, jij bent tenminste een echte man. Ik ben niet altijd zo. Oh. Laat zien wat daarna is gebeurd. Ach, Vince, moet dat nou? Laat zien! Oké. Okay. Zeg eens wat. Ik wil je nooit meer zien. Ik zou voor altijd bij je weg moeten gaan. Je hebt gelijk. Echt helemaal gelijk. Echt. Alsjeblieft. Geef me nog één kans. Dat is alles wat ik vraag. Eén kans. Ik doe echt alles om te veranderen. Echt alles. Oké. Wat bedoel je? Je moet in therapie. Bla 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 bla. Wat een onzin. Je was net zo goed bezig, Vince. Ja, goed bezig. Je woede is je innerlijke kracht. Gebruik hem dan ook. Alleen op die manier kom jij in die nieuwe fase. Waar heb jij het over? Wie ben jij eigenlijk? Wie ik ben? Ik ben het felle licht. Je waanzin. Je moeder. Je frustratie. Maar ik ben ook je verlosser. Ik ben Job. Job? Mijn jeugdvriend Job? Man! Wat heb ik jou gemist? Mijn vader heeft je toch weggestuurd? Waar was je al die tijd? Ik heb je nooit meer gezien. Ach, jongen toch. Ik ben nooit weg geweest. Hé. Hey. Denk nu eens heel goed na. Kijk. Hé, hey, wat doe je nou, scheidluis? Durf je niet? Kijk daar. Dit is je kans. Go and get her. Ik wil bij je weg. Zie je nou wel? Ze heeft een ander. Ik wist het. Godverdomme, ik wist het! Waarom? Waarom? Je hebt alles alleen maar erger gemaakt.
Wil jij mijn hele leven kapot hebben of zo? Je leven kapot? Vince, ik heb je juist altijd geholpen. Oké, Vince, jij hebt mij dit leven geschonken. En daar ben ik je heel dankbaar voor. Maar ik wil zo helemaal niet zijn. Ik wil net van mijn agressie af. Dus het spijt me ontzettend voor je, Job. Maar je zult moeten vertrekken. Uit mijn hoofd! Oh. Meneer wil dus van me af. Maar dat gaat zomaar niet. Zie je? Ik ben hier namelijk heer en meester. En vanaf nu bepaal ik de regels. Volgens mij ben ik hier nog altijd de baas. Spijt me voor je, Job. Maar je zult moeten vertrekken. Ik zei toch dat ik hier de baas was. Nog niet meer. Enkel en alleen nog maar Job. Geprobeerd, Vince. Maar het is te laat. We zijn één, Vince. Eén! Nee, Job. Het is voor mij, maatje. We hebben het verpest. Idioot! Wat doe je?